Overhierling hier wij hier inpoghuizen in echte babyboom. Het bijzondere is eigenlijk wel van dat je een 20 huishouding bij je en dat er in 6 weken tijd 5 poppen geboren binnen. Die van u is de eerste. Die is 22 november geboren en de laatste is 31 december geboren. Dat is een unieke gebeurtenis hier op de buurt. Ja. Het zal de eerste komen die hier net wegkomen. Nee. Misschien wel nooit weg. Hoe kan het nou dat die mooie Sint-Ageliek best binnen? Ja, dat wordt dus vaak gevraagd, maar ja, wij weten net wat er aan de hand is. Nee? Nee. Vruchtbare grond? Nee. Of nou, oud praten of zo, dat is volgens mij ook net. Nee. Tenminste, wij weten van niks. Misschien had het wat te maken met de zinnenvlekken of wat soort oorsverzen kennen. We hebben zelfs een strenge winterhoornvliegen hier. Misschien had dat nog meespelen. Nou, het is net zo dat we hier in Skotjes onder stroom zitten, hebben dat het heel koud weer was en ik. Wat feestje wat hij dan doen? Ja, dat is wel op tafel wel vanzelf, hè, maar er is geen verklaring voor. Here comes my baby, here she comes now. And it comes as no surprise to me, with another guy. Here comes my baby. Hoe gaat het met hem? Goed. Want de laatste keer dat wij hem troffen hadden, toen kon je hem nog niet eens praten. Ja. Nee. Er zit geen diepgaand schuinig verhaal vast. Hoe wie het om je hem zelf rond te zien? Ja, een beetje raar, want toen was gewoon een baby en ik wist er helemaal niks meer van, dus ja. Ja, want wat wie het verhaal ik alweer krijgt, waarom wien wij doen bij hem? Omdat heel veel kinderen op de buurt waren geboren. Tegelijk. Ging je hem nog een soort met elkaar om? Ben je hem vreun? Hoe zit het? Ja, wij zitten zelfs wel bij de trein. Ja, dus wij kennen elkaar wel best goed. En wij hebben het zeker wel heel vaak. Dus. Ja, en wij drieën zitten ook bij elkaar op voetbal. Je bent niet tussen al een stukje ouder. Ja. Weet je meer al een beetje wat je hem dwaan willen, wat je hem laten worden willen? Ja, nou ik wil later het bedrijf van mijn huis toenemen. Kei melken. Ik wil eigenlijk wel bakken worden, een mooi ding meidje en zo. En ding proeven en zo. En schaatsen. Wow. Ik wil graag fotograaf en oppasser worden. Iets van wetenschapper. Dierenarts en iets met dieren. Of veearts.